Kijk, ik heb gemerkt dat het niet zomaar in één keer weggaat, die ondertekening. En dat vond ik in het begin heel vervelend. Dus de tekening die gaf weerstand op mijn proces van witmaken. En daar had ik zelf ook weerstand weer tegen. Dus het was eigenlijk een heel raar gevecht. Het ging eigenlijk nergens over en toch herkende ik het heel erg dat weerstand oproept. Dus toen heb ik het eigenlijk gewoon maar gelaten. Ik denk van nou, wat je blijft zien, dat blijf je dan maar zien. Dan ga ik door met de volgende. Als ik dat gewoon maar laat, dan wordt het veel mooier van. Niet dat ik er nog iets mee wil, maar het is wel waar. En wat ik eigenlijk ook merkte is dat als ik zo aan het witmaken was, Dan werd ik er eigenlijk heel rustig van. Alsof er een soort laagje sneeuw overheen ging. Het werd ook mooier, vond ik. Ik kan dan ook echt een beetje genieten van het gebruik van de kwast en het geluid van de verf en de. En ik probeer eigenlijk elke keer eventjes goed voor de laatste keer naar dat schilderij te kijken. En dan de bewegingen van mijn hand en mijn kwast een beetje het laatste eerbetoon te laten zijn voor mijn schilderij hieronder, waar ik ook veel werk aan heb besteed. Ik merk dat ik ook echt kijk naar wat er ontstaat. Telkens. Alsof je bijna niet kan voorkomen dat als je afscheid neemt ergens van, dat je ook weer iets nieuws maakt. En bijna altijd vind ik dat hij er mooier van wordt. Dat is gek, hè? Dus dan heb ik iets gemaakt met opzet en met veel aandacht. En nu ik er dan afscheid van neem en het gewoon weer weg laat verdwijnen, wordt hij eigenlijk veel mooier dan alle moeite die ik ervoor gedaan heb om hem te maken. Dus terwijl ik hiermee bezig ben, vraag ik mij dan echt af hoe het kan dat alles wat je toevallig maakt bijna altijd veel mooier is dan wat je expres maakt. Enorm veel energie komt er vrij. En dan heb ik eigenlijk wel zin om weer verder te gaan, om nog 10 wit te maken. Heel bijzonder is dat. Misschien wel omdat ik gewoon moeite doe om dat afscheid serieus te nemen.